pas op, hè. Ingrid, op je plank leggen. Ja, op je plank leggen. Dat je... En heel goed oppassen voor je vingers, hè. Ja. Echt, hè? Dat is niet erg. Dat is niet erg. Het zou veel beter zijn als ik hem in mijn hand houd. Ja? Ja. Oké. Potverdikke. Fragment was dat van het VRT-programma Restaurant Misverstand. U zag er Ingrid. Ingrid is 64 jaar en lijdt aan jong dementie en binnen enkele weken krijgt ze euthanasie. Ook al heeft ze nog veel energie, toch gaat ze nu al voor die stap. Anders is het te laat. Want in België moet je wilsbekwaam zijn om euthanasie te krijgen. En als de dementie verder vordert, dan kan Ingrid dus geen euthanasie meer krijgen. Kom hier, mamatje. Hier? Ja. Wacht. Ja. Ja, zet je maar. Maaike zet een kop koffie voor haar mama Ingrid. Over enkele weken kiest Ingrid voor euthanasie. Kijk, voilà. Staat hier, hè? Ja. Zie je hem? Ja, ook. Ja? Ja. Ja, verbrand nu niet, hè. Het is een keiharde werkelijkheid, maar toch hangt hier zoveel authentieke levensvreugde in de lucht. Hier wordt zoveel gelachen. Ja. Mag ik dat een dubbel gevoel vinden? Ja, maar om de een of andere reden is dat vrij natuurlijk. Mama staat zo positief in het leven en die lacht zelf ook nog heel veel af, dat voor ons, die laat ons niet toe om hier te zitten huilen. Het zal met ondertitelingen zijn. Is het zo? Pees het. Het West-Vlaams. Ah ja. In 2016 kreeg Ingrid de diagnose jongdementie. Op 21 maart kiest ze voor euthanasie, op haar 64ste. Ze maakt die keuze omdat ze nu nog wilsbekwaam is. Anders is het straks misschien te laat. Ingrid gaat vanmiddag naar een sessie kunstatelier bij het Ventiel. Dat is een vrijwilligersorganisatie voor mensen met jongdementie. Ik ga beginnen met een hele typische West-Vlaamse vraag. Ja. Hoe is het? Goed. En waarom voel je je goed vandaag? Ja. Ben ik eigenlijk altijd blij. Ben je bezig met die datum? Ben je bezig met dat moment? Toch wel een beetje. Maar het is wel de beste stap. Dat denk ik, ja. Heb je het gevoel dat het tijd is? Ja. Op de eerste dag van de lente moet Maaike haar mama straks laten gaan. De wet verplicht jou om haar af te geven. Klopt. Terwijl dat ze nog goed is. Terwijl dat we misschien wel nog 6 maanden hebben. Terwijl dat we misschien wel nog een jaar hebben. Het is onrechtvaardig, hè. Omdat mama eigenlijk al in 2018 zwart op wit had opgetekend, als ik dit niet meer kan, nu kan ze het wel nog, ze kan nog praten. Ja, je hebt het gehoord, we kunnen nog altijd een gesprek voeren. Oké, het zit ver, hè. Bepaalde dingen, wat ze gisteren gedaan heeft, maar hoe zalig is dat? Als je het niet meer weet, je herbeleeft alles nog een keer opnieuw. Mama is er wel nog. Het is zo'n een vies gevoel. Maar ik hoop met deze getuigenis en ook die van mama, want allee, daarvoor doet ze het. Mama die zegt dat zelf ook. Voor mij is het te laat. Maar ik hoop dat het voor anderen wel iets kan betekenen die in een gelijkaardige situatie zitten. Ingrid heeft sommige mensen rondom haar in het zorgcentrum snel zien aftakelen door dementie. Die niet meer voor euthanasie konden kiezen. Dat stadium wil zij voor zijn. Is het niet te vroeg? Het is ergens altijd te vroeg, hoor. Maar ik wil niet. Ik heb veel gezien op de plaats waar ik woon nu. En Ik wil dat niet zeggen. Een mama verliezen. Papa was al erg. Maar mama
voor mij voelt het ook nog te vroeg. Het is nog te goed. Ja en nee. Ook daarin is het heel dubbel. Wat zou uw oproep zijn aan de beleidsmaker? Aan degene die dit kan of moet veranderen? Ik ga de woorden gebruiken die mama zelf onlangs heeft gezegd. Luister naar de personen zelf. Ingrid pakt elk moment hard vast de laatste tijd. Momenten met familie, met vrienden, maar ook met de makers van Restaurant Misverstand. Als je ziet hoe je genoten hebt van de afgelopen dagen en weken, zou je dan niet beginnen twijfelen en zeggen, ik blijf nog een beetje? Oh, we kunnen het blijven uitstellen, niet? Maar je zit er toch wel nog weer, hè? Nog een keer. Pezen dat wat goed is. Dank u wel.